Waarom is mijn gedicht verstoken van modus? Zo zonder wending of plotselinge spurten. Waarom zou ik in deze tijd niet flirten met vreemde elementen en nieuwe methodes? Waarom ik telkens één en hetzelfde beraam en mijn ideeën hul in bekende patronen, zodat elk woord haast ritselt van mijn naam, om zo zijn oorsprong en zijn lot te tonen. O, lieve schat, het gaat mij steeds om jou. En jou en jij en liefde zijn mijn onderwerp. Met al mijn talent pas ik een nieuwe mouw aan oude taal en werp wat men verwerpt. De zon is elke dag zo oud, zo jong. Zo zingt mijn liefde wat al eerder zong. Wat ik zelf erg mooi vind aan het gedicht is dat hij zegt, ik zou alle technieken kunnen gebruiken. Ik zou best nieuwe dingen kunnen doen. Ik zou grappen kunnen uithalen in de stijl. Ik zou snelle dingen kunnen doen, langzame dingen kunnen doen. Maar uiteindelijk komt het hierop neer. Het gaat me steeds om jou. En daarom doe ik steeds hetzelfde. Omdat mijn onderwerp steeds hetzelfde is. Elke keer weer een sonnet. Uit pure liefde. Elke keer weer een sonnet voor hem.